is de bedoeling dat de Floriade 2012 een toeristische trekpleister van je welste wordt. Er worden maar liefst 2 miljoen bezoekers verwacht. De Floriade hoopt dan ook de toeristische sector in Noord-Limburg te versterken. Toerisme is al heel groot in Noord-Limburg. Als je kijkt het aantal overnachtingen, er zijn weinig regio's met 6,5 miljoen overnachtingen hier die sterker zijn. Alleen naar de toekomst toe zullen we de toeristen steeds meer moeten bieden. En daar is zo'n Floriade ook een goede aanjager van. Dat je echt weer gaat denken van wat wil die toerist, hoe kunnen we die nou vermaken. En daar is het ook een goede stimulans voor. En natuurlijk gewoon de bekendheid, de promotie van die regio Venlo. En daar profiteert volgens mij niet alleen Noord-Limburg van. Maar nu zie je al dat eigenlijk heel Limburg ervan profiteert. De Stichting Promotie Noord-Limburg heeft de Floriade aangegrepen om de regio te promoten als ideale fietsbestemming. Een eigen plekje op de Floriade kon dan ook niet ontbreken. Niemand minder dan oud-wielrenner Michael Bogert luisterde de opening op. Ja, het is gewoon een gigantisch evenement. Hè. Als we gewoon zien wat de afgelopen weken en maanden op ons afkomt. Ja, je kunt je dat gewoon qua omvang niet voorstellen. Om gewoon wat cijfers te noemen. Onze website in de afgelopen 3 maanden, zal ik maar zeggen, ten opzichte van vorig jaar. Ja, dat heeft alleen maar geplust. Nederland is meer dan 23%. Duitsland meer dan 100%. Onze boekingen de afgelopen maand zijn 60% toegenomen. Ja, en dan moet het feestje nog beginnen. Ja, als ik deze cijfers noem, dan vind ik dat je wel kan zeggen dat Limburg er iets aan overhoudt. Ja. Het moet natuurlijk nog blijken, maar de organisatie is ervan overtuigd dat Limburg behoorlijk wat overhoudt van de Floriade. Directeur Paul Beck telt de miljoenen alvast. Ik denk allereerst een spin-off. Directe spin-off van 250 miljoen, indirect waarschijnlijk veel hogere bedragen. Dat is allereerst het allerbelangrijkste, want daarom is die Floriade hier voor de spin-off. Ten tweede is het zo dat je deze regio op de kaart zet. Kijk, jullie zijn hier vandaag, maar we hebben morgen een persconferentie met 185 buitenlandse journalisten, waarin alle aandacht is op deze regio. En dat is ook belangrijk. Kijk, de regio moet er wat mee doen, maar betekent waarschijnlijk de mensen in Amerika of Engeland of Scandinavië weten niet waar Venlo ligt. Nou, nu weten ze dat wel. En tenslotte is het zo dat dit evenement, je kan hier de regio ook mobiliseren om dingen te doen. Dat zie je in samenwerkingsverbanden en dergelijke. En ik denk dat dat echt positief gewerkt heeft.